Wordt de natuur in de Westerschelde het stikstofdossier van Zeeland? En kan het de economische ontwikkelingen in de Westerschelde-regio stopzetten? Zodra bedrijven of de overheid zich niet aan de natuur- en milieuwetten houden, kun je dat aanvechten bij de rechter. En als dat gebeurt, kan dat de Westerschelde in de komende jaren economisch op slot zetten. En verder in deze Zeeland nu. Haast geboden bij aanpak Zeelandbrug. En een bijzondere gast in Arnhem-Muiden. Goedenavond. Bestaande en nieuwe bedrijven kunnen in de knel komen als de natuur in de Westerschelde niet verbetert. Zelfs de komst van 2 nieuwe kerncentrales kan worden geblokkeerd. Nu de natuur van de Westerschelde nog altijd in slechte staat verkeert, zijn de zorgen over dit soort gevolgen groot. Het kan dé grote tegenvaller worden voor de provincie Zeeland. Die heeft 20 jaar gewerkt aan natuurherstel in de Westerschelde en er 140 miljoen euro aan uitgegeven. Maar de natuur is nog altijd in slechte staat. En dat kan grote economische gevolgen hebben. Dat nieuwe plannen niet zomaar meer door kunnen gaan. Wat kan het voor gevolgen hebben? Ja, grote. En dat is echt heel groot en vergaand. De Westerschelde is een zeldzaam en uniek natuurgebied. Een kraamkamer voor vissen. Een onmisbare rustplaats voor 1 miljoen vogels. Alle nieuwe economische bedrijvigheid heeft daarom een natuurvergunning nodig. Die vergunningen staan nu op het spel. Voor nieuwe kerncentrales bijvoorbeeld. Ik denk dat als het gaat om de effecten op het milieu, dat lozen van koelwater het meest kritisch is. Dus dat heeft natuurlijk gevolgen voor het leven in het water. En als dat dermate groot zal zijn dat opgeteld bij alle andere bronnen van verstoring zo groot is, dan zal men daar een andere oplossing voor moeten zoeken. Dat soort projecten, daar kun je natuurlijk nooit meer verkopen dat gaat gebeuren en het gaat lukken. Want je weet het ook met zo'n kerncentrale, daar komt warm koelwater vandaan. Probeer nou maar eens uit te leggen dat je in een systeem wat ernstig onder druk staat, dat je daar nog opwarming van het water kunt verkopen. Ja, dat gaat niet. Johan Vollebroeke is milieuactivist. In talloze procedures in het hele land heeft hij natuurvergunningen aangevochten. Als er dan een vergunning wordt afgegeven, dan kun je die vergunning aanvechten. En dan wordt die standaard vernietigd door de rechter. Op grond van het feit dat niet is uitgesloten dat de natuur nog verder achteruit gaat, omdat die al in een slechte staat van instandhouding is. Dat is heel simpel, dat is de heleboel jurisprudentie al over van ons in honderden zaken. Geen natuurvergunningen, geen nieuwe economische bedrijvigheid. De slechte staat van de natuur legt alles stil. De natuur is kwetsbaar en je wil industrieterreinen uitbreiden, meer recreatieactiviteiten toestaan. Zal dat eerder optellen en betekenen dat je niet zomaar toestemming kunt geven. De Zeeuwse Milieufederatie zou de natuurvergunningen aan kunnen vechten, maar is daar terughoudend in. Dat wij als ZMF proberen dat zo min mogelijk te doen eigenlijk. Want wij geloven in het feit dat je gewoon met verbindingen, met samenwerking heel veel kunt doen. Maar het is natuurlijk ook zo, en daar kennen mensen ons natuurlijk van, op het moment dat we gewoon echt zien dat stelselmatig regels worden overtreden of niet worden nageleefd, dan belanden we soms bij de rechter. Het provinciebestuur wil niet reageren voor de camera, maar ziet het gevaar inmiddels ook. Blijkt uit een opmerking van gedeputeerde Wilfried Niele van 2 weken geleden. We kunnen overal de kont tegen de krip zetten, maar dan wordt er geen enkele vergunning meer geleverd of afgeleverd. Dus we zullen toch een modus operandi moeten vinden met elkaar, dat we natuurdoelen moeten halen en de verbetering moeten realiseren, omwille van het ook kunnen verlenen van de vergunning. Dus een kerncentrale, die zal toch vergund moeten worden. Een waterstoffabriek, die zal toch vergund moeten worden. En dan roept meneer de rechter van vergunnen, dat wordt lastig, meneer Nielen. U doet niets aan de natuur. De natuur in de Westerschelde kan zomaar het Zeeuwse stikstofdossier worden. Want zodra bedrijven of de overheid zich niet aan de natuur- en milieuwetten houden, kun je dat aanvechten bij de rechter. En als dat gebeurt, kan dat de Westerschelde in de komende jaren economisch op slot zetten. Er moet haast worden gemaakt met de keuze voor het vervangen van de Zeelandbrug. Dat wil gedeputeerde Harry van der Maas. De brug is bijna aan het einde van zijn levensduur en moet worden vervangen.
Van der Maas wil wel dat de huidige Zeelandbrug blijft bestaan. Ergens tussen 2035 en 2040 is de Zeelandbrug op en moet er een nieuwe verbinding komen. Een tunnel, een nieuwe brug of een dam. Met die keuze moet niet te lang gewacht worden. Je ziet dat de brug nu naar einde levensduur gaat. Dat betekent dat we echt na moeten denken over de vervanging. En dat betekent ook dat je dat vroegtijdig moet doen. Dus wat dat betreft moeten we nu echt ook haast maken om iets te bedenken, een plan te maken en vooral ook na te denken wie gaat dat betalen. De Zeelandbrug is eigendom van de provincie, maar die voelt er weinig voor om voor de hele rekening op te draaien. Nou, wij kunnen dat als provincie niet alleen dragen. Dus ik ben ook in gesprek met de minister, met het ministerie van Infrastructuur, om ook te kijken, kan het Rijk bijdragen in de vervanging van deze mooie brug. Het reguliere onderhoud kost nu 1,5 miljoen per jaar. Maar toch wil de provincie dat de Zeelandbrug sowieso behouden blijft. De Zeelandbrug is een icoon. Wie kent de Zeelandbrug niet? Sterker nog, het is een rijksmonument. Dus de brug zal er altijd blijven. Je zult altijd onderhoud moeten plegen aan zo'n brug. Tegelijkertijd, als er minder verkeer overkomt, als er straks een nieuwe brug of een tunnel ligt, dan zal het onderhoud naar verwachting ook wel iets afnemen. Volgend jaar legt de provincie eenmalig 5,5 miljoen neer voor groot onderhoud. En gaat de Zeelandbrug 6 weken dicht. Nou, dat is heel vervelend voor al die Zeeuwen die brug over moeten. Tegelijkertijd zeg ik altijd, je kunt niet je infrastructuur, dus je wegen, repareren en renoveren zonder dat dat hinder geeft. Waarschijnlijk gaat het onderhoud in september en oktober volgend jaar plaatsvinden. Mensen met een gehandicapte parkeerkaart moeten in Sluis blijven betalen voor parkeren. De gemeente gaat de gehandicapte plekken en parkeerautomaten wel beter toegankelijk maken. De aanpassing volgt na een oproep van een groep Zeeuwen met zo'n gehandicapte parkeerkaart. Die wil het liefst dat de regels daarvoor overal hetzelfde zijn in de provincie. En een bijzondere gast op vliegveld Midden-Zeeland. Daar landde een vliegtuig op weg naar Oekraïne. Het moet daar gaan helpen het land te verdedigen tegen de Russen. Het vliegtuig maakt op weg van Groot-Brittannië naar Oost-Europa een tussenstop in Arnhemuiden om te tanken. Het vliegtuig is gekocht door een Nederlandse stichting en moet Russische drones uit de lucht gaan schieten. The pilot would sit in the front and then I'd imagine a gunner in the back and you intercept the drone and then bring your weapons to bear and hopefully down it. Do you think a plane like this could be effective to shoot down drones? I think it's already proven effective. I think they're very effective. That's why they've been using them and continue to use them. And even if you only shoot down one drone, if that's one life saved, then it's worth it. Oekraïne beschikt al over 10 van dit soort vliegtuigen. Samen goed voor het wegvangen van zo'n 10% van de Shahed-drones die op Oekraïne worden afgevuurd. De voornaamste reden dat we hem hebben gekocht is omdat de Oekraïners, die we in Odessa ontmoeten en goed kennen, er zelf om gevraagd hebben. Het vliegtuig waarmee ze daar werkten was kapotgeschoten. En dit vliegtuig, Jak-52 uit de 70 jaren, is het ideale toestel om met de hand drones uit de lucht te halen. En kan dit vliegtuig aan het front echt een verschil maken? Wij denken van wel. De Oekraïners zeggen tegen ons dat ze denken van wel. Op een goede avond, op een goede nacht kan zo'n toestel als dit zo'n 40 à 45 drones uit de lucht halen. En dat is een hoop. Het vliegtuig is alweer vertrokken naar zijn eindbestemming. De Nederlandse stichting is al bezig met de aanschaf van een tweede vliegtuig voor Oekraïne. Even je appjes checken terwijl je aan het fietsen bent. Of een klein brandje dat opeens wel heel groot uitslaat. Het klinkt als 2 totaal verschillende gevaren. Maar ze komen allebei wel aan bod tijdens de veiligheidslessen op Zeeuwse basisscholen. Waarin de 1200 leerlingen leren om te gaan met gevaren. Dat moet je dus nooit doen. Een vlam in de pan. Die moet je dus niet blussen met water. Hoe dan wel, dat leren ze hier op de Risk Factory in Goes. De leerlingen lopen hier 7 scenario's af. Hier leren ze bijvoorbeeld een brandje blussen, maar ook dat het dus niet zo slim is om in je bed je telefoon op te laden. Zo! Het is dus ook echt geweest door een telefoon onder je bed. De leerlingen die hier komen zijn een jaartje of 10. Volgens de veiligheidsregio kan je er niet vroeg genoeg bij zijn. Nou, het is juist op deze leeftijd dat de ervaringen die ze dan opdoen tijdens deze simulaties juist ook het meest binnenkomen. En we zien hen ook een beetje als de ambassadeurs voor de papa's en mama's en de opa's en oma's thuis. Dan een ander scenario. Wanneer bel je 112?
Alarmcentrale 112, met wie wil je spreken? Politie, brandweer of ambulance? Denk je dat je nu in de toekomst sneller 112 zou bellen in zo'n situatie? Dat denk ik wel, maar dan moet ik wel mijn telefoon bij hebben. Het is de tweede keer dat de Risk Factory in deze vorm plaatsvindt. En steeds meer bedrijven sluiten zich aan. De veiligheidsregio deed dat al, maar ook de Rabobank, de GGD en dit jaar de RIEK. En dat is bijzonder, want zij zetten zich in tegen criminele ondermijning. Ja, dan laten we ook echt op die leeftijdsgroep zien wat het betekent op het moment dat je een pakketje moet rondbrengen wat eigenlijk niet precies in de haak is. En wat de gevolgen zouden kunnen zijn. Dus het is nooit vroeg genoeg om zeg maar, hun daarmee kennis te laten maken. En alsof de leerlingen niet al genoeg gevaren hebben gezien, zijn er ook nog al die afleidingen in het verkeer. Maar de meeste leerlingen weten wel wat ze vooral niet moeten doen op de weg. Die telefoon gebruiken op de weg. Nee. Kan gevaarlijk zijn, hè? Ja, levensgevaarlijk. Dus geen selfies maken als je op de fiets zit? Nee, totaal niet. Doe je dat ook niet? Nooit. Ik ben altijd met de fiets. En ik heb nog geen eens een telefoon. Ik kijk naar de verkeersborden altijd. Wat goed van jou. Bedankt. Nog tot en met 3 december bezoeken Zeeuwse basisscholen de Risk Factory. De hoop is dat het in de toekomst uitgroeit tot een blijvende oefenplek voor jong en oud. Het begon donker met ook enkele buien, maar gaandeweg de dag opklaringen en nog een verdwaalde bui bij een afnemende wind en 15 graden. Morgen belooft een rustigere dag te worden met geregeld zon, maar nog wel een kleine buienkans, maar met 12 graden wel koeler dan de afgelopen dagen. Ja, donderdag, dat wordt andere koek met volop regen zolang de voorraad strekt en zware windstoten. Maar dat is pas donderdag en dat betekent dat er nog volop kans is om de meteorenzwerm de komende nachten te bewonderen. Het gaat om de zogenoemde meteorenzwerm de Orionide, die voor veel vallende sterren gaat zorgen. Morgenochtend rond 6 uur dan wordt het hoogtepunt verwacht met 20 tot 30 vallende sterren per uur. Dus genoeg kansen om nog wat wensen te doen. En laat ik daar alvast mee beginnen, want ik wens u alvast een hele fijne avond. Want tot zover deze Zeeland Nu en graag tot morgen.